Meisjes die dansen. Oh ja, nog meer meisjes die dansen. Kijk nou, daar staan allemaal mensen buiten in de kou. Nou, mij niet gezien. Ik ga gauw weer naar binnen. Kijk nou, daar staan allemaal mensen buiten in de kou. Nou, mij niet gezien. Ik ga gauw weer naar binnen.
Roodkapje, waar ga je heen? Zo alleen. Ga naar grootmoeder Bloempjes, breng je uit het bos, uit het bos. Ga naar grootmoeder Bloempjes, breng je uit. Van de grote boze wolf was grootmoeders huisje binnengekomen en had er met huid en haar op. Grootmoeders huis weer aangelopen en had niets aan gezegd. Niemand weet dat ik Repelsteeltje heet. Hoepla! Hoepla! Niemand weet dat ik Repelsteeltje heet. Niemand weet dat ik Repelsteeltje heet. Hoepla! Niemand weet dat ik Repelsteeltje heet. Niemand weet dat ik Repelsteeltje heet. Hoepla! Niemand weet dat ik Repelsteeltje heet. Hoepla! Grootmoeders huisje binnengekomen en had er met huid en haar op. Grootmoeders nachten aangetrokken. Herkenbare zin in Rapunzel. Rapunzel is een soort veldsla en die groeide in de tuin van de toverkool. Jullie kindje. Het kindje, Rapunzel geheten, was zo mooi dat de toverkool haar opsloot in een toren, zonder deur en zonder trap. Wanneer ze haar eten bracht, riep ze: Rapunzel, Rapunzel, laat vallen je haar. En op slag verliefd. De
toverkool die hun liefde ontdekte, werd zo boos dat ze Rapunzel's vlecht afknipte. Ik zal je verbannen naar een onherbergzaam oord. Van verdriet sprong de prins uit het torenraam, waardoor hij blind werd. En hoe liep dat nou af? Jaren later vond Rapunzel hem en haar vreugdetranen raakten zijn ogen, waardoor de prins weer kon zien. En ze leefden nog lang en Sprookjes huisje binnengekomen en had hem met huid en haar op. Heeft hij dus nachten aangetrokken en niets gezien. Hier moet je kijken. Hier moet je kijken. Serieus, ken je klassiekers? Mais en gros, je me suis mis sur le dos de la marche, sauf qu'il y a un bouton de gauche qui se met devant moi. Du coup, Dat is eigenlijk die Venus van En net op dat torenroosje zit wit, had iedereen een hele dag een hele kasteel gemeten. Ja.
zou beginnen hoor, is heel mooi. Vind je deze ook niet? Nee. Wij zijn ook wel zo. Lino, ga je heen, meis? Kom, wij gaan beginnen. Het is alweer een poos geleden, maar nooit uit mijn gedachten, dat wonderen de prins en mij voor even samenbrachten. De prins had voor zijn bal genodigd alle meisjes uit het land, zo vurig hopend op de ware, die hij vragen kon, haar hand. Mijn Vooruit, ik vind het zo lekker jongens. Ik heb zo'n honger. Een bier hier. Hij schiet nou op. Vooruit nou. Heel lang geleden was er eens een klein meisje dat zo arm was dat ze altijd op blote voetjes moest lopen. Toen haar moeder stierf, van Karen, zo heet het meisje, in huis bij een lieve oude dame. Dat vond ze erg fijn. Ze kreeg nieuwe kleren en voor het eerst ook nieuwe schoentjes. Een rijke schoenmaker uit de stad maakte voor haar prachtige rode lakschoentjes.
Spiegeltje, spiegeltje aan de wand. Wie is nu de mooiste in het hele land? O koningin, geen mooi met u, maar prinses Vivek is 1000-maal mooi. Dat kan niet. Dat kan niet waar zijn, je moet je vergissen. Spirit is Ze is dood. Het kan niet waar zijn. Wraak! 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 over grenzen daar sneeuw ik je nu weer. Kijken. huisje binnengekomen en had met huid en haar op. We leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat dat anders was. Draak was snip verkouden. Weet je wat er gebeurt als een draak niest? Ja, draak niest heel hard. Zo van, hatsjoe. Nee, veel harder. Hatsjoe. Nou, draak niest bijna net zo hard als wij allemaal samen. Zullen we het eens doen? Ik tel tot 3. 1, 2, 3. Als een draak niest, lijkt het alsof de aarde beeft. Draak, Arme draak. Verkoudheid is echt niet leuk. dat vond een rood kapje en klein duimpje over. Het huisje binnengekomen en had met huid en haar op.
zelf van overal. Want zo zei hij, daar kom ik nooit en nooit uit. En zo komt dat wat er nog steeds hier zit. ons huisje binnengekomen en had hem met huid en haar op. Heeft hij ons nachthemd aangetrokken? Oh, ja, oh, ja, kom Heeft hij ons huisje binnengekomen en had hem met huid en haar op. Heeft hij ons nachthemd aangetrokken? Ze waren zo hevig dat ze aan de machtige toren laten komen. Er 6 rillers erbij, zodat iedereen die de klok zag, aan hen zou brengen. Bovendien, op de klok was gaan lopen en de bel gaan kleuren,
Zodra de koningszonen op een toren de 6 koningszonen en toen ze hoorden dat de tovenaar op reis was, een van hen slimme toen voor zich op zijn paard en reden met z'n allen in galop naar de deur van de tovenaar. De koningszonen pakten daar de oude mensen, de wijzen, de 6 ruiters en de bel op de paarden en reden terug naar de stad. Slimme toen ging net zo de wijze in het toren van het kasteel. Daarboven kwamen de ruiters en helemaal op het dak van de toren maakte hij de blauw. De koningszonen keken naar de boven. Oh, wat een mooie. Dan hadden jullie ook niet zo'n dure klok mogen bestellen, zei hij. Maak nu maar gauw dat jullie wegkomen. Ik verkoop die klok wel aan iemand anders. En toen zette hij hem buiten de deur. Nu had slimme Toefje, het knechtje van de tovenaar, achter de deur staan luisteren. En zo ging er alles voor. Aan de deur luisteren is een beetje iets, maar slimme Toefje niets. Wat zou hij hier voor? Nee, dat kan ik niet. Hij was huisje binnengekomen en had hem met huid en haar op. De kwartier lazen de koningszonen op hun trompet. En ieder kwartier luidt slimme token aan. Maar hij is niet zo slim dat hij van de toren afkwam. Misschien dat ooit de toversprook zijn kracht verliest en ze allen weer levend worden, dat de koningszonen weer vrij en frank door de velden kunnen rijden en dat slimme tonen en eerlijk oprecht wordt. Wie weet gebeurt het. Wij wensen kinderen in uw nietigheid op ons aandachtig aan. Zo gij deze tempel
'S'nachts, als de maan schijnt in het prachtige oerwoud. Let dan vooral op deze mooie waterlelies. Vroeger waren deze bloemen sterren, die samen met de maan en de andere sterren 's'nachts dansten op het water. Op zekere morgen luisterden er enkele sterren niet, toen de maangodin hen riep om mee terug naar de hemel te gaan. Ze dansten en dansten, tot de heks verscheen en hen voor straf veranderde in waterlelies. En alleen in maanlichte nachten komt de heks terug. En dan gebeurt het. aux allumettes. Oudejaarsavond, ijzige wind, een eenzaam klein meisje, een verlaten kind. Een leven in armoede, geen liefde beschoren, steenkoude voetjes, haar sloffen verloren. De een werd gestolen, een onverlaat, de ander onvindbaar in de donkere straat. Zwavelstokjes die niemand wou kopen, angst voor thuis, om straf te ontlopen. Achter de venster.
werkelijk magnifiek. Verheugd door het goede bericht en voorafgegaan door zijn keizerlijke stoet, toog de keizer daarop naar het theehuis, zijn nieuwe kleren tegemoet. Een beetje blind. Hij draaide voor de spiegel, maar zag de kleren niet, hoe goed hij ook deed. De keizer voelde zich dom, maar zijn hofhouding stond te juichen. De kleren moesten wel mooi zijn, zo probeerde hij zichzelf te overtuigen. De keizer haalde diep adem toen hij zijn volk achter de poorten zag staan. Maar met opgeheven hoofd besloot hij toen om toch maar naar buiten te gaan. Hij heeft helemaal niets aan, riep plots een kleine gang. Het was even stil. Maar toen lachte iedereen de keizer uit. Het schaamrood op zijn wangen, maar met een zo waardig mogelijke tred, besefte de keizer dat hij lelijk had te juichen. De kleren moesten wel mooi zijn, zo probeerde hij zichzelf te overtuigen. De keizer haalde diep adem toen hij zijn volk achter de poorten zag staan. Maar met opgeheven... Er was eens een vrouw die 2 dochters had, Rita en Nina. Rita was erg lief, maar Nina was vreselijk lui en dom. Toch hield de moeder meer van Nina, de luie dochter. En daarom moest Rita altijd het vervelende werk doen. Op een dag liet Rita bij het spin roepen: "Haal ons eruit, we zijn gaar." Rita liep vlug naar de kant waar de stemmen vandaan kwamen. Kijk, daar lagen in een oven dampende broden. Rita haalde ze er vlug uit en toen ze omkeek, stond er opeens achter haar een vrouwtje. "Jij bent een vlijtig meisje. Zou jij bij mij..." En schrokte en schudde de bedden zo hard dat het dan op aarde steeg.
maar, zei Stillekoon. Als u eens wat zien. Dan deden ze, en ja hoor, de wijzers van de klok begonnen te draaien, de ruitertjes begonnen te rijden en de bel... Mis. De bel begon niet te luiden. Hoe ze ook bliezen, de bel deed niet. De koningszonen werden vreselijk boos op Slimmertoon. Want de bel vonden ze het mooiste van de hele klok. Maar Slimmertoon had het al gezien. We zijn de klepel vergeten, zei hij. Die ligt zeker nog in de kamer van de tovenaar. Ik zal hem wel even halen. De 6 koningszonen stonden al vol onheil om te luiden. Maar wie kwam daar door de poort? De tovenaar. Hij begreep ineens alles en werd wit van boosheid. Lelijke dieven die jullie zijn, riep hij tegen de koningszonen. Die mooie klok te stelen waar ik 3 jaar aan gewerkt heb. Wacht maar eens, ik zal jullie leren. En hij prevelde de sterkste toverspreuk die hij kende. Plotseling konden de koningszonen zich niet meer bewegen. Ze moesten stokstijf blijven staan, met de trompet aan hun mond. Ieder kwartier zullen jullie moeten blazen, zei de tovenaar. En als de ruitertjes daar gaan rijden, dan kunnen de mensen zijn dus niet komen betalen. De tovenaar werd vreselijk boos. Als jullie niet genoeg geld hebben, dan hadden jullie ook niet zo'n dure klok mogen bestellen, zei hij. Maak je nog gauw dat jullie wegkomen. Ik klop op die klok. Huisje binnengekomen en had met huid en haar op. Heeft hij dus nachten aangetrokken. Niets nog. De volgende dag zei de tovenaar tegen Slimmertoon. Ik ga proberen iemand kan vinden die de meisje klok oppakt. Hier is de sleutel van de kuil. Pas goed op dat er niemand wegkomt. En hij kon niet zo redelijk met Slimmertoon. En hij sluit de